Het mysterie van de ijzervreters, hier aan de rips. We kennen het allemaal uit het Gemmels volkslied. Door worden rips, kemt uit de pil. Dit is wel niet de echte originele rips, want daar is je veel te recht voor. De echte originele rips, die leeft bij de watermolen een eind verderop. En toen ze hier een nieuwe buitengracht om het kasteel begonnen te graven in 1607, toen is ook dit poort gebouwd, toen moest natuurlijk ook de rips recht getrokken worden. Dit is een vrij nieuwe bedding van de rips. En als we in die bedding kijken, dan zien we rotsig water. De rips, dat betekent in feite ook rotsig water. En dat kun je afleiden uit wanneer je in het archief naar oude documenten gaat zoeken, middeleeuwse documenten, dan blijkt de rips in de middeleeuwen geschreven als ruzep of rozep. En dat betekent niks anders als roestwater. En daar komt die kleur ook vandaan. Niet alleen de rips heeft van dat rotsige ijzerroestwater, maar ook de Pilse loop, ook de Esperloop. En welke loop niet? We hebben allemaal ingemmerd van die bruine loopjes. En weten waar dat door komt? In de Gemmelse ondergrond en ook in de Bakelse ondergrond, daar barst het van het ijzer, ijzeroer. Via al die loopjes, net als de rips, wordt al het water snel afgevoerd. Maar op andere plaatsen in die Gemmelse ondergrond klontert dat ijzeroxide, want door de peelrandbreuk wordt dat opgestuurd naar boven en oxideert dat, klontert in de rest van de Gemmelse ondergrond, klontert samen. En daarom konden op verschillende plaatsen in de Gemmelse ondergrond van die stevige ijzeroerbanken tegen. Bij archeologisch onderzoek heeft men ooit, bij de Zuidom hebben ze proberen om het netjes af te schaven. Maar op een gegeven moment liepen ze gewoon helemaal vast, er was geen doorkomen aan. Ik heb een aantal van die ijzeroerbrokken die eruit zijn gehakt, heb ik meegenomen. Hier. In de Kromstraat kwam zo'n klonter voor de dag. Ik dacht, die kan ik mee naar huis nemen. Er waren er ook bij, die kon ik nauwelijks dragen. De ijzerkleur van de rips, die zien we er volop in terug. En ik heb nog meer klonten. Trouwens, alleen hopen, daar moeten we toch eens naartoe. We moeten naar die hopen gaan kijken. In de kloostertuin van Nazareth, de Lourdesgrot, de Calvariberg. En dan in de Mortel hebben ze ook nog een geweldige berg. Moeten we heen? De Lourdesgrot in de kloostertuin van Nazareth. Opgebouwd van authentiek Gimmers ijzeroer. Ja. En dat die zo prachtig onderhouden is, dat is ook wel vermeldenswaard. Dat doen de Polen hier, van het Polenhotel. En je kunt er ook in, ja, zal ik er eens in lopen. Er is een ruimte in, een ijzeroergrot ingemmerd. Kwak, kwak. Die onderaardse gangen ingemmerd, die hebben toch iets, hè? Nou ja, ik heb hier een souvenir, daar ga ik al heel lang thuis liggen, hè, van dus de Lourdesgrot in Nazareth. En ik heb hier nog een souvenir en dat heb ik vorige week losgepeuterd, ook weer ijzeroer, hè, losgepeuterd bij Wim van de Weijer, achter op de heuvel. Die vertelde mij kort geleden dat zijn boerderij zelfs op ijzer was gefundeerd. En hij heeft het me laten zien, het is echt waar. Ook een uniek Gemmers verschijnsel, echt waar. En we hebben hier in de kloostertuin van Nazareth hebben we ook nog een Calvaribergje van ijzeroer. Gaan we nou in. En op dit kostelijke kerkhofje van de Franciscanessen
zien we weer zo'n ijzerberg. Authentiek Gimmers ijzeren oer. En dan gaan we nu ook nog naar de Mortel, want daar hebben we ook nog een geweldige berg van het Gimmerse mysterie van de ijzervreters. Jij wilt denk ik met mijn bocht te gaan blijven. En als toetje bij het mysterie van de Gimmert-Bakelse ijzervreters, het mysterie van de Mortel. Christus is tegelijk met twee moordenaars gekruisigd. Dat weten we allemaal. Er was een goede moordenaar bij, dat wil zeggen één die berouw had. En een moordenaar die helemaal geen berouw had. En die zei tegen Christus, ik dacht dat jij zo goed kon toveren. Nou, dan tovert ons eens van dit kruis. En dat kon Christus natuurlijk niet maken. Want zo was het niet voorspeld. Maar in de Mortel, bij deze Calvarieberg, kunnen we zien dat hij met een hoofdletter H het wel kon. Hier in de Mortel komt hij dus wel met twee handen van het kruis. Voilà! Hij kon het dus wel, maar hij deed het niet. Iedereen weet het, Gemertenaren heten drumknauwers. En niet alleen met de carnaval, we hebben het regelmatig over de drumknauwers. Maar we bedoelen daarmee eigenlijk alleen maar één, overigens van oorsprong grote bevolkingsgroep, de wevers. Maar we kunnen de boeren toch niet overslaan. En er zijn bovendien nog heel veel mensen meer hè, van Gimmerse origine. Heel veel beter zou eigenlijk ook de naam zijn geweest in, voor de Gemertenaren van ijzervreters. Er is een beroemd Gimmers gezegde. Er wordt van alles gezet en geschreven. En er is altijd wel iemand die het gelooft. En weet je wat een ongedopte in het Gimmers is? Een ongedopte, dat is iemand die er geen bal vanaf weet. Geen zak, geen fluit. En wist je, Gali, dat vroeger studenten van de Latijnse school in Gimmert, dat die bij wijze van ontgroening gedopt werden in de rips? Ja. Godverdomme, jij moeten wij genoeg dopen, zijn Marianne en Wim en Karst. Maar ja, dopen, daar zie ik eigenlijk toch niet zo zitten. Ik wil dan wel geen ongedopte zijn, maar ik draag mijn eigen, als ik het nou heel zuinig doe, hè, kie, mooi rooi schuiplepeltje, dan weet je toch dat ik hier niet gewoon alleen maar zo sta te lullen. Hè. Kijk, als ik mijn eigen nou zo doop, hè, is het dan goed, Wim? Ik heb nog niet genoeg gedopt. Hé, Lali. Zo, bellen. Ik kan nog dieper gaan en dan word ik er zo rooi en zo bruin van als de heel rips. Dat is echt immers, hè. Ik zal het proberen. Zo, wint. Hé, blijf het nou. Ja, maar nog niet.